op aanwijzing van onze ringmeester van de Meulen. Van hand veranderd. Heel typisch ook die mooie aansprekende verschijning hier in de piste. Waarvan sommigen een hele prima verrichting hier laten zien. En we gaan zo dadelijk van de jury horen welke combinaties opgekomen zijn. Mogen binnenkomen. 94, 338, 57, 543 en tenslotte 92. Enige tekening in de strijd ontstaan. En uit het feit dat de jury opnieuw, net als in de eerste aangespannen rubriek, een drietal aanspanningen vrij snel vroeg op te stellen, dan kunt u uiteraard met mij concluderen dat wij zo dadelijk nog een heerlijk toetje tegemoet kunnen zien in een strijd tussen de enige dame in de top en die twee heren die daarna volgen. En in Zuidbroek, waar wij een week geleden de soortgelijke wedstrijd hebben gereden, daar iemand daar op naam van op dit moment als derde geplaatst. En we gaan eens kijken of hij in staat is om die prestatie te herhalen. Dat gaan we meemaken in de finale tussen de eerste drie. Ulme van de Noesterhoeve, die gaat uiteraard voor het goud. Maar dat gaat echter Nina's Arwin natuurlijk ook. En wat te denken van die Jan van de Hugge, en wie heeft de meeste support aan de kant? Laat u de jury maar eens even weten wat u ervan vindt. Veel enthousiasme hier op de tribune voor deze jonge, talentvolle rijders. Waarvan we natuurlijk zoals Anja en van anderen voldoende van. Een prachtige strijd tussen één dame en twee heren. En zegt u het maar, Nadia de Hollander of Jelle van der Weijden, of wordt het toch Gaatse Bosma? U kunt de jury nu nog beïnvloeden. Gaatse Bosma in deze schitterende finale die op uw waardering. En nu hebt u de kans. Wat is dat in de bruin? De toppers uit de rubriek, de Young Riders, maken een afsluitende ronde. Het is net mooi dat we het schema horen. Daar komt hij nog een keer. Ulme van de Noesterhoeve met Nadia den Holland. Echtertines Arwin met Jelle van der Weijden. Jan van de Hugge met Gaatse Bosma. Erik Couperus, Naomi Hendricks en uiteraard Hilda de Vries.